Over een paar weken is hier in Sint-Jabek de feestelijke opening van een renovatieproject van Wonen Noordwest-Friesland. We hebben hier 10 woningen hebben wij gerenoveerd, zeg maar. En die hebben een hele hoor uiterlijk jongens. We hebben de Delftreerde woningen, die hebben wij helemaal wit maken. Dat hebben we in om de buurt op te knappen. Het kan wel eens een van de laatste feestelijkheden worden van zo'n soorten van project. Want mogelijk is er in de toekomst geen geld meer voor. Eén ding is mij zeker, het gaat niet meer met de kaasschaaf. Hier komen hakbijlen en kettingzagen aan te pas. Dat betekent dat de plannen die we hadden allemaal fors overhoop worden gegooid. Al onze meerjarenplanningen komen niet meer uit, omdat het Rijk, de kabinetsplannen, voorzien in een enorme afroming van geld wat bij corporaties zit. Het onderhoud van hierwenten kan nog wel dienen worden, maar dan is het geld op. Woningcorporaties krijgen verschillende heffings van de kiezen van het Rijk. Nevens bestuurder Hagenaars van Wonen Noordwest-Friesland binnen dat nou correctplan die het noorden net broeken kan vanwege de leegstaan. En op het moment dat we de stekker eruit trekken en zeggen van nou dat gaat niet, er komt geen geld voor extra dingen, geen geld voor leefbaarheid, dan worden het moeilijke toestanden en een hele sombere toekomst. Ik zou zeggen van dat daarmee de verloedering weer opnieuw dreigt. Waar is het geld om slechte panden aan te kopen en wat aan te doen? Waar is geld om in de natuur en in het groen wat extra te doen om toeristen hier te trekken? Nou, zo kun je het rijtje wel afmaken. Hokker projecten nou net met troggie in kennen is nog net echt duidelijk. Maar wel is duidelijk dat gewoon de Frieskisten inmatten. Al met al bleef er minder geld toe voor de woningcorporaties. Wonen Noordwest-Friesland verwacht het dan ook dat net elke nier meer de holle boppen wetter houden kan. Er zijn al corporaties die het nu al heel erg moeilijk hebben met allerlei aanslagen en die er nog aan zitten te komen met onzekerheden die erin zitten. Er gaan er ongetwijfeld een aantal omvallen. Misschien merkwaardig, maar volgend jaar bestaat Wonen Noordwest-Friesland 103 jaar. We zijn daarmee de oudste corporatie met die naam op de lijst van toegelaten instellingen. En dat maakt het wel zuur dat je denkt van hoeveel jaren komen daar nou nog bij.